Hallo allemaal, welkom weer bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik iets doen wat ik normaal gesproken niet doe, weer iets anders. Want ik heb nog steeds walkie-talkies en die kwam ik weer tegen. En ik dacht, kijk, soms, dit zijn walkie-talkies eigenlijk gewoon voor kinderen. Om mee te spelen, zeg maar. Ik heb er 2, alleen ik heb er nu even 1 gepakt. En dan kun je bijvoorbeeld gewoon in je wijk of zo met elkaar gaan praten of zo. Dat heb ik vroeger wel eens gedaan, maar ik speel er eigenlijk niet meer mee. Wat wel logisch is, maar soms, als je daar dan mee bezig bent, dan hoor je hier, zeg maar, andere mensen hier ook doorheen, zeg maar. Dus, en ook allemaal, ik heb een keer zelfs, denk ik, de handhaving of zo zelfs gehoord, ik weet niet. Je kunt echt allemaal andere mensen ook horen. Dus, dan, want je hebt echt veel verschillende soorten kanalen. Je hebt echt 12 of zo, volgens mij. En als iemand dan op hetzelfde kanaal zit, dan kun je elkaar dus horen. En, dat is dus wel grappig. Dus ik ga gewoon kijken of ik mensen hoor. Dus ja, dat is eigenlijk waar de video over gaat. Ook een leuk feitje. Ik heb een keer mijn vijanden geprankt. Vroeger, heel lang geleden, met zo'n walkie-talkie. Met een stemvervormer en dan gewoon een enge stem opzet of zo. Maar dat, ja, en toen waren ze geschoten. Dus omdat je gewoon iedereen kan horen, is het wel grappig. Dus ik ga hem nu aanzetten. En misschien horen wel andere mensen. Oké, dit ding is best luid. Oké, ik zit zoals je ziet op 3. Dus je kan zien. En dan moet je gewoon kijken en wachten of je iets hoort. Het is een tijdje later, maar ik heb nog steeds niks gehoord. Dus ik ga proberen om op een ander kanaal te gaan. En dat doe je met deze. En ik denk dat ik op 5 ga. Op 5 gebeuren altijd de meeste dingen. Vaak. Of op 11 of zo. Of op zo'n hoog getal. Op 9 of zo ook wel. Of op 7 vooral. Vooral 7 bij mij. Maar ik heb zeg maar deze walkie-talkies. Dit is het merk. Ja, deze moet je inhouden als je gaat praten. En hiermee kun je van kanaal kiezen. Dan druk je eerst hierop en dan op min of plus. Weet ik niet wat dit is. Maar ja, en dit is de uitknop. Maar ik hoor nog steeds niks. Het is vandaag zondag, dus ik zou denken dat er wel mensen zijn. Oh, leuk feitje. Het is ongeveer 12 uur in de middag, 12:30, zoiets. Oké, slecht nieuws. Ik hoor nog steeds niks en het is al een tijdje later. Dus ik ga nu eerst even op 6 en daarna op 7. Kijken of ik dan wel wat hoor. We gaan naar kanaal 7, want ik hoor nog steeds niks. Ik zou denken omdat het zondag is dat je wel mensen zou horen. Dus nee, dit zijn geen ghost hunt apparaten. Trouwens, ben ik vergeten te zeggen. Het zijn gewoon kinderwalkie-talkies om mee te spelen. En soms hoor je gewoon andere mensen die ook deze walkie-talkies hebben of iets anders. Maar die ook zulke soorten walkie-talkies hebben. Hoor je dan gewoon. En nee, dit is geen ghost hunt apparaat. Voor de mensen die dat misschien dachten, dus ja. Ik zit nu op 8, want ik hoor nog steeds niemand. En mensen, ik weet weer waar dit knopje voor is. Dat is om je te bellen. Zoals je hoort. Ik ben naar 9 gegaan, want ik hoor nog steeds niks. Mensen, ik heb mijn tweede walkie-talkie hierbij gepakt, want ik hoor hieruit nog steeds niks. Ik zit op 10. En ik ga deze ook eens aanzetten en kijken of ik hier wel geluiden uit hoor. Soms werkt dat. Dus we gaan hem nu eerst aanzetten en ik zit nu hier op 12. Dus nu zit ik op 2 verschillende en als ik geluiden hoor, dan weet ik zeker dat ik ze hoor. Als er geluiden zijn, dan weet ik zeker dat ik ze hoor, dat bedoel ik. Dus dit wordt wachten. Met de eerste zit ik op 13 en met de tweede op 10 en nog steeds hoor ik niks. Mensen, ik ga nu alle kanalen afzoeken voor jullie. En ik kom bij jullie terug als ik wat heb gehoord. Als ik wat hoor, dan zet ik de opname weer aan. Ondertussen zit ik met deze op kanaal 1 en met deze op kanaal 2. En ik heb alles afgezocht. Ja, ik kan dus zeg maar nog steeds geen geluiden vinden. Dus ik denk dat ik vanavond verder ga. Misschien dat er dan meer mensen zijn of zo. Dus ik zie je vanavond. Mensen, we zijn terug. Het is een paar uur later. En ik heb deze walkie-talkie aangezet en ik hoorde net geluiden. Dus let's go. Nu hoor ik niks. Maar ik hoorde steeds stemmen. We moeten nog een fiets in de garage zetten. Hoorde je dat? Oh my god. Mensen, ik hoor wat. Ik hoor wat. Hoorden jullie dat ook? Waarschijnlijk wel. Ik hoor stemmen.
Ja, ik hoor weer stemmen. Kijk, nu hebben we dus iemand gevonden. Wacht, ik ga bellen. Mensen, eindelijk is het gelukt. Ik hoor geluiden. Ja, een beetje. Dit zijn sowieso kinderen. En daar is de andere walkie-talkie, maar die staat uit, wou ik zeggen. Oké, ik hoor weer gelijk geluiden. Ik hoor geluiden hier uitkomen en ik zit op 1. Kan je het zien? Ja, een beetje. Ik zit op 1. Kijk. Ik had even de flits aangedaan, want dan zie je het beter. Ik hoor weer wat. Kijk, ik heb net hallo gezegd. Wat is er? Ja, antwoord. Maar kijk, nu zijn er dus zeg maar mensen actief in die walkie-talkies. Alleen dit is een kind. Ik weet niet wat ik daarmee moet, maar wel grappig. Ik ga gewoon horen wat er gezegd wordt. Dat is wel grappig. Ja, ik hoorde weer geluiden, mensen. Wacht, ik ga hallo zeggen. Hallo? Ik heb nu hallo in die walkie-talkie ingesproken. Dat doe je met deze knop en dan hou je hem in. En dan klik je hem. Hou je hem zo ingedrukt en dan zeg je wat. En als je klaar bent, dan druk je daarop. Mooi joh, hoor al die geluiden. Kijk, ik hou hem gewoon nu ingedrukt. En ik kan ook bellen. Ga ik nog een keer doen. Ja, antwoord. Ik hoorde alleen niet wat er werd gezegd. Iemand zei wat, maar ik heb niet goed kunnen verstaan wat er werd gezegd. Oké, er wordt de hele tijd dingen gezegd, maar ik hoor het niet goed. Het is echt niet goed te verstaan. Nu wacht op antwoord. Ik heb net nog een keer hallo gezegd en ik hoor weer geluiden. Ze reageren blijkbaar echt op mij. Maar dit is gewoon oprecht echt best grappig. Je hoort gewoon mensen praten. Je weet ook niet wie het zijn. Maar er zijn dus andere mensen die ook zulke walkie-talkies hebben. En die gewoon deze aan het gebruiken zijn. En je hoort ze gewoon praten. Of misschien net zo iemand als ik gewoon met één walkie-talkie zit. En gaat kijken of die andere mensen hoort. Wie weet. Ik hoorde weer geluid. Elke keer als ik ga praten, dan gaat iemand anders ook praten door die walkie-talkie. Hoorden jullie dat? Kijk, dat zijn gewoon waarschijnlijk 2 kinderen of zo. Ha! Antwoord. Geef antwoord. Wacht. Geef antwoord. En voor de duidelijkheid, de mensen die ik nu door deze walkie-talkie hoor, wonen dus zeg maar, nou zijn in elk geval bij mij in de buurt. Ergens in de wijk, ergens denk ik wel. Redelijk in de buurt, want anders kan ik ze dus niet horen door de walkie-talkie. Oké, ik ga kijken of die persoon er nog is en anders ga ik naar een ander kanaal. Holy shit, horen ze mij of zo? Nee, ik heb dat knopje niet ingedrukt, maar ik hoor toevallig net weer gepraat. Het is een hele tijd stil geweest. Gelijk nu ik denk ik ga naar een ander kanaal, wordt er weer gepraat. Ja, iemand. No way. Ik ga nog een keer bellen. Boyo. Mensen. Ik krijg gewoon antwoord. Dit is insane. Ik ga nog een keer bellen. Ja, eindelijk. Ja, iemand antwoordde letterlijk. En ik twijfel om naar een ander...
Volgens mij weet... No way, ik ken deze... Ik weet wie ik hoor. Ik weet wie het zijn, denk ik. Ik ken deze kinderen. Ik weet hun stem. Ja, ik ken hun. Ik kan blijven bellen. Doe het wel even zo, anders is het kapot hard voor mij. Want dit ding is echt heel hard. Oei, er komen gewoon geluiden uit. Doe jij het niet? Hou jij ons steeds of zo? Hoor dan. Je hoort gewoon mensen. No way, dit is insane. En deze staat uit. Deze staat uit, kijk. En deze kun je wel zien. Deze staat aan. Dus nu wachten tot er iemand... Wacht, ik ga nog een keer bellen. Ja, mensen, ik hoorde weer wat. Oh boy. Wacht, wat? Ik twijfel nu tussen... Ik twijfel tussen wie het kan zijn. Nu weet ik het niet meer. Ik heb 2 mensen in gedachten. Van wie ik denk dat dit kunnen zijn. Misschien is het wel iemand uit mijn straat waar ik mee bevriend ben. Wojo. Hoor je of niet zeker? Of niet? Wojo, ja, ik weet natuurlijk niet wie dit zijn. No way. Nu is het weer stil. Wacht, ik ga bellen. Er komt geen reactie meer. Ja, ik hoor weer mensen. Ik dacht even dat ze van het kanaal af waren of zo, dat ze weg waren. Maar ik hoor eindelijk weer geluiden. Het heeft een tijdje geduurd. Ik had gewoon even de opname op pauze gezet. En ik hoorde net weer geluid. Ik hoor je luid en duidelijk. No way, ik hoor weer geluiden. No way, mensen. Ik hoorde gewoon weer geluiden net. Er zijn echt mensen gewoon bij mij in de buurt die nu met walkie-talkies zijn. En dit is echt grappig. Laat zeker in de reacties weten, moet ik dit soort dingen vaker doen? Moet ik dit soort dingen vaker doen, wou ik zeggen. Of zo, of bijvoorbeeld iets anders. Bijvoorbeeld, wat dan ook. Ik hoor wat. Ik hoor mensen. No way. Ik begin nu echt te twijfelen wie het zijn. En of ik ze wel ken of niet. Ik dacht dat het mensen zijn die ik kende, maar ik weet het niet zeker. Ik heb geen namen. Ik heb gevraagd hoe ze heten, maar ik heb geen antwoord gekregen. Ja, ik hoorde weer geluiden. En het is weer stil, serieus. Ja, ik hoor dus duidelijk geluiden. Nog 1 keer bellen. Doet hij nou? Hoor die ruis dan. Dat is niet normaal. Hallo, wie ben jij? Oké, ik heb gevraagd wie deze persoon is. Ik ga een antwoord krijgen. We krijgen een soort antwoord. Wie ben jij? Ik ben benieuwd of we antwoord krijgen. Ik hoor wat. Ik ga stuk. Ja. Die persoon zegt we gaan stoppen. Ik snap het niet. Hallo? Oh my god, flits. Oké, wacht. Ik heb hallo gezegd.
Gaan we antwoord krijgen, is de vraag. En mensen, vroeger toen ik dit deed, toen vond ik dit zo eng, hè. Dan deed ik het wel eens met een van mijn vrienden. We vonden dat altijd zo eng. Vooral als we volwassene stemmen hoorden van mannen of zo. Dat vonden we zo eng. Maar nu is het totaal niet eng. Het is gewoon wel grappig. Maar vroeger vonden we dat echt eng. Toen kropen we gewoon onder de deken of zo. Omdat we het zo eng vonden. Gooiden we die walkie-talkies weg. Want ja, vroeger heb ik dit dus echt heel veel gedaan met een van mijn vrienden. Best wel veel. Nou, ik denk dat ik op een ander kanaal ga, want ik hoor hier niets meer. Laten we op 2 gaan. Dit is 2, zoals je ziet. Zit nu op 2. Even bellen. Ik hoor niets. Normaal gesproken hoor je wel gelijk wat als er mensen zijn. Nu op 3. Ik ga gewoon alle kanalen weer af tot ik weer iemand hoor. Hoor ik hier wat? Mensen, ik ga alle kanalen gewoon af. Nu zit ik op 16. Zoals je ziet. En ik ga kijken wanneer ik stemmen hoor. Oké, helaas. Ik moest mijn andere walkie-talkie even pakken. Want die is leeg. Volgens mij. Hij deed het opeens niet meer. Dus we gaan nog verder de kanalen afzoeken. Ik zit nu op 12. Dan ga ik door naar 11. Tot ik wat hoor. Ik ben overgestapt naar 8. Maar ik weet niet of er nog mensen zijn. Want ik hoor best al een tijdje niks meer. Het is ook best donker geworden ondertussen. Maar ik hoop dat ik nog stemmen ga horen. En op 1, waar ik de hele tijd die stemmen hoorde, was opeens niemand meer of zo. Ik hoorde niks meer, dus ik denk dat die mensen weg zijn. En ik hoorde ook hun zeggen iets met, we gaan stoppen of zo. Dus waarschijnlijk zijn hun er niet meer. Nu zitten we op het kanaal waar iedereen op zit. Normaal gesproken. Op 7, of soms op 6 ook, maar vaak op 7. 5 is ook wel wordt regelmatig gebruikt. 1 ook wel, maar niet heel vaak. 2 ook wel eens. En ja, er zijn wel een aantal nummers die vaker worden gebruikt dan andere. We zitten op 3. En ik moet mijn lamp aandoen. Ik heb mijn lamp aangedaan en ik zit nog steeds op 3. Maar ik hoor niks, ik ga nu naar 2. Ik hoop dat ik iemand hoor. Daarna ga ik nog even bij 1 kijken. En als ik daar nog steeds niemand hoor, dan ja, is het jammer. Dan moet ik misschien de volgende keer wel verder gaan. Oké, mensen, ik heb overal op elke kanaal gekeken, elk nummer. En ik kan gewoon niemand meer vinden. Dus ik denk dat er geen mensen meer zijn die ik kan horen en zo. Dus ik denk dat het einde van de video wordt. Dus vind je dit een leuke video? Vergeet dan niet te liken. Op het duimpje omhoog te drukken dan. En abonneer op mijn kanaal. En bedankt voor het kijken. Doei!